Het kunstwerk bij de Zeediek, dat makke is door Michiel Braaksma, wordt ontbleerd door deputaire Janne Wietske de Vries. En ik hoop je ook dat we voor de toekomst even voor die eigen skaat soms heen springen om echt wat nou nog oplost worden maar dat ik met elkaar op te lossen, want ik denk dat dat ook Friesland is. Exact 4 uur na de redding van de hinders komen 5 instanders hier naar de Zeediek. Het hinderste drama liep het nog bot in de streek. En het lijkt gevoelig, want dat blijkt wel uit het feit dat een van de haatrolspelers, het Frieske Geer, de looneigenaar, er hier net bij is. Vanzelfs hebben we haar vregen om een verklaring, maar ze wil dus net te woord staan. Misschien had het ermee te krijgen dat eigenaar van de hindersboer Piet Lootsma dit weekend een verklaring naar boeten te sturen dat hij toch het Geer onder druk zetten is om een oorverhaal te vertellen wat je doet via Wielien in werkelijkheid bad is. Dwarsbelang Marm Westernijtjerk, de initiatiefnemer van het kunstwerk, woe met het monument een periode afsluiten. Ze vinden het spietig dat het Frieske Geer bijblijft. Dat vinden we wel een beetje jammer. De reden laatste dagen misschien ik wel wat te vol mijn vingers geweest. Maar wij vinden het wel wat jammer dat ze hier niet zijn. Maar wij hadden er begrip voor en wij woonden daar 4 uur volgens, maar net de volgende seizoen. Nee. Wat zei dat? Nou, dat zei het volgens. Dat hoeft niks te zeggen. Wij vinden het gewoon jammer dat zij er net doorheen stappen doen en wonen en meer wil ik er volgens net van zeggen. Het Frieske Geer had weer litten morgen met een reactie te komen op de kwestie.